hartelijk welkom hier in het prachtige Sinterklaashuis. Ik vind het hier echt heel erg mooi. En Sinterklaas kan daar zo meteen heerlijk slapen. En dat is denk ik ook wel nodig, want ik denk dat jullie het allemaal wel hebben gezien op het Sinterklaasjournaal, dat het heel erg hard stormt. Dus hij moet zo meteen maar even goed kunnen uitrusten. Ik wens Sinterklaas en zijn Pieten hier een heel erg fijn verblijf. Oftewel, ik heb een Fries kostuum aan, dus ik zeg het ook nog maar even in het Fries. Ik wees je Sinterklaas en zijn Pieten een nachtelijk verblijven. Het Sinterklaashoes is correct Ypres. Wat gebeurt hier de komende weken? Ben die kan je gewoon komen en die kan knutselen en spultjes doen en natuurlijk de slipkamer even van Sinterklaas. Piepen uit een schule bijvoorbeeld. Dus er zijn al je leuke dingen te doen in de shit. Kijk, wat verdien je bij de kleurwedstrijd? Ja, zeker. Noah die zal aan ze van alle tekeningen de allermooiste uitziekje. En de allermooiste tekening die onleverd had, die krijgt een leuke prijs. Wat dat is nog even een verrassing. Kies je ontbijten met Sinterklaas? Ja, dat klopt. Een aantal banden die kunnen komen te ontbijten of te lunchen met Sinterklaas. De Squaln had daar een uitnodiging voor gekregen. En nou, die oormeldingen die wien samen want er wien een hele protte die had ze daarvoor oormeld. Dus ik kan inderdaad banden die kunnen morgens komen en dan gaan ze Sinterklaas wekker meidje en dan gaan ze even knutselen. Dat maakt zeker wel hartstikke betiet. Of zit de oudman wat letter op, omdat hij de hele nacht in spierwest had? Jelven jochenen kunnen band die zich daarvoor oormeldt via de Squaln. Jelven jochenen een wekker meidje. Het Sinterklaashoes is natuurlijk net compleet zonder het verhaal van Sinterklaas te vertellen. De geschiedenis daarvan. Hoe zit dat? Ja, dat klopt. Daar is zeker in het Sinterklaashoes rekening mee houden. Het onderste gedeelte is vooral van de Lietseberg. Maar op de eerste verdieping, daar is de expositie Wie komt er alle jaren. En dat is een expositie over de geschiedenis van het Sinterklaasverhaal en de geschiedenis van zijn helper. Verrassend dichtbij. RTV